Hier alvast het door jullie bestelde karafje kraanwater. Fijn, ik heb dorst. Ik zal elke dorst in jouw leven lessen, Hester. Elke dorst. En u wilt dus geen fles water? Nee, die zijn 7 euro, zag ik. En water is water. Wacht even, Clemens. Een karaf kraanwater kost hier 300 euro? Klopt, wat zonde dat u er nou voor een paar tientjes uithoest. Maar kraanwater is altijd gratis. Nou, restaurants gaan kapot aan gasten die met een glaasje gratis water een tafeltje bezet houden. Dat zal mij niet gebeuren. Maar 40 keer meer vragen voor leidingwater dan voor een fles. Nou, water uit een fles, dat vind ik geen wonder. Maar weet u hoeveel moeite het kost voor het zuiver water uit de kraan komt? Bij u is kraanwater duurder dan champagne. Omdat er veel minder van is. Hè? Arme landen hebben vaak een tekort aan schoon drinkwater. Je hoort nooit, ze hebben een tekort aan champagne. Ik ga toch geen fortuin betalen voor iets waar ik thuis de ramen mee lap. Nou, japt u nog steeds de ramen met drinkwater? U niet? Nee, sinds ik weet hoe kostbaar drinkwater is, gebruik ik karnemelk. Hou op. U doucht toch ook niet met karnemelk? Nee, dat zou een beetje raar zijn, hè? Dat gaat stinken. Nee, ik douche met Cola Light en deze rozen, die drinken appelsap. U bent niet goed bij uw hoofd. Dat is uw mening, maar als ik zo water kan besparen... U doet echt te moeilijk over drinkwater, hoor. Nee, jullie doen te makkelijk. Jullie spugen het uit, jullie douchen ermee. In sommige dorpen in Afrika, dan moeten mensen met een kruik op hun hoofd... kilometers lopen naar een waterput. Nou en, dit is niet Afrika. Oh, wat ongevoelig, zeg. Sta maar eens op, Clemens. Wat? Ga maar met deze kruik op je hoofd water halen bij de keukenkraan. Zeg, echt niet. Oh, jawel. En dan zul je zien dat je drinkwater ineens enorm gaat waarderen. En je krijgt korting omdat je het zelf haalt. Wat is dit voor een bizarre tent? Zo leer ik de mensen een beetje bewust om te gaan met drinkwater. Man, ik hoef al geen water meer. Ah, wat fijn dat het zo snel werkt. Dank u wel. Dit is waanzin. Precies. En dan hoeft u alleen nog dit kleine stukje. Stel je voor, je moet elke dag naar die verre put in Afrika. Ober, wij hebben dorst en trek. Maar vinden jullie drinkwater nu niet heel bijzonder? Ja, wij vinden drinkwater heel bijzonder. Mooi. Wat mag ik dan te eten serveren bij jullie water? Toon! Wat doet u nu? Ik stoot die kruik om. Liters kostbaar drinkwater over de vloer. Lik het op, voordat het in het parket trekt. Het ging per ongeluk. Lik op! Ja, nu moet je weer helemaal terug naar de put, Clemens. Nee, ik ben er klaar mee. Wij gaan. Jullie zouden wat te eten bestellen. Hier? Nooit. Waterdictator. Ja, zie je wel. Weer zo'n stel dat met 2 glaasjes water een tafeltje bezet houdt. Door jullie soort gaat de drinkwatervoorziening en de horeca dus kapot.